Ik heb zitten rekenen en ik heb zitten studeren. Linksaf, rechtsaf, alle kanten op. En ja, ja. En, ik kom maar, ja. Ik weet precies wat jullie gaan zeggen. Jullie gaan tegen mij zeggen, nee, maar Harry, dat kan niet. Daar kan je niet mee aankomen. Dat willen we niet. Maar ik kom maar tot één conclusie, vrienden. Ja, als je nu de peilingen nakijkt, de laatste peiling. Goed kijken wat daar nou allemaal gebeurt. Wat zien we daar? We zien daar die nieuwe club van Pietertje Paars, van die Omzicht. Die nieuwe club, die krijgt de NSC, die krijgt 31 zetels. Nou, en op de tweede plaats staat ineens, ja, en die blijft maar stiekem groter worden, die groengoeroe, die Timmermans. Ja, met zijn Verenigd Links en hoe het ook heten mag. Ja, die zijn ver uit de grootste, vrienden. En alles wat waar wij eventueel op zouden stemmen, PVV, is terug naar ongeveer 13 zetels. BBB terug. Die stonden ooit op 37 zetels. Kan je je voorstellen? 37 zetels. En die zak maar. En die staat nu op 13. Ja, die proteststem, die gaat niet meer werken. De enige die qua rechts, en dat komt er nou van omdat rechts zich dus niet verzameld heeft in één ploeg. Ja, wat links wel gedaan heeft, dat had rechts ook moeten doen. Maar ja goed, nu zitten we met de gebakken peren. En wat zien we nou? Dat de grootste op rechts is dan de VVD met 22 zetels. Nou, en die andere met 31 en 28. Dus je voelt hem al helemaal aankomen. Als die twee al samen gaan, Pietertje Paars, samen met die groengoeroe, die hebben al bijna 60 zetels. En misschien wordt dat nog wel meer. Dus die hebben dan bijna niks meer nodig en dan zijn ze er al. zie je het allemaal aankomen? En als je dat nou wil voorkomen, dat geheel, en als je niet wil Dat zeg maar, een beetje links het een beetje voor het zeggen krijgt. Met al die woke en het klimaat. Als je dat nou allemaal niet wil, dan worden wij worden gewoon gedwongen. Het kan maar één kant op. We moeten, ja, en nou weet ik wat jullie gaan zeggen. Ja, maar dat kan niet, Harry. Ze hebben gefaald de afgelopen jaren. En die Rutte is een leugenaar. En weet ik veel, en met de stikstof en alles. Ik weet het. Ik weet het, met asiel. Ik weet het. Maar het kan maar één kant op, vrienden. Als we dit toch een beetje willen voorkomen, dat de groengoeroe en iedereen het voor het zeggen gaat krijgen, dan moeten we VVD gaan stemmen. Vrienden, het is niet anders. Het is niet anders.